Heb ik een buimpje gezien. En toen dacht ik bij mijn eigen, dat kunnen we achter verbergen. En ik zat een wc-mond. Ja, maar we hebben maar een klein blaasje. Met een collega en ik. En dan hebben we een stroekje bij ons. En dan zetten we ons achter te pissen. Echt hoor. Gebeurt dus niks hier. Gebeurt dus niks. Alleen, we hebben, behalve dat we een klein blaasje hebben we last van slechte tand. Weet ze het? Dat hadden we nog niet gezien. Ik heb het niet gezien. Ja, echt hoor. Dat is mooi. Maar, ik heb ze de beugel gehad. ik heb een beugel gehad. 8 jaar. Ziet je dat? Het heeft wel geholpen. Ja, echt. Ze stond hier het horizontaal, hè. Nu niet meer. Alleen het verrekte Celeste als ik wil drinken, hè. Dat helpt hem niet, hè. Dat weert hem niet. Wat ga jij met die zeeg doen? Nee, ik zeg één, dat is een 400 zo goed, hè. Ja, en dan is er kleiner. Heb je trouwens gezien dat ik 40 cent van hoeren heb? Want ik wil alleen maar dat huren wat ik wil, hè. Ja, ja.